Deze beschouwing die gaat over moraliteit en de onwil tot macht. Het is het vervolg op een eerdere beschouwing. En die heet dus beschouwing 55, 055. En die heet moraliteit en de wil tot macht. Die vind ik erg goed gelukt. Daarin ga ik in op de relatie tussen de uitspraken, schrijfsels van Arthur Schopenhauer en de uitspraak van Friedrich Nietzsche, waarin hij het begrip de wil uitbreidt of verfijnt met de frase wil tot macht. Met de frase tot macht. En in de vorige beschouwing heb ik duidelijk gemaakt dat dat idee van macht, als je dat ziet als een macht in de zin van Adolf Hitler of de paus of Donald Trump of Mark Rutte of de baas van Unilever of zeg het maar, hè? Daar kom je niet goed uit, want die mensen hebben de beschikking over veel geld en spullen. Maar dat wil niet zeggen dat ze macht hebben. Het wil niet zeggen dat ze vrij zijn. Want als je machtig bent, dan ben je vrij. Hè? Er is een mooi interview met George Bush geweest. En toen was die kleinzoon. Die opa, dat was Prescott Bush. Die was bij de financiering van de concentratiekampen van Duitsland. Nou, niet, die was niet in Duitsland, maar die concentratiekampen zijn mede gefinancierd vanuit Amerika. En daar was Prescott Bush bij betrokken. En zijn zoon, dat was George Herbert Walker Bush. En dan zijn zoon, dus de kleinzoon van die man die de poen op tafel legde voor de concentratiekampen van Duitsland. Die kleinzoon was George Walker Bush. George W. Bush. Maar toen was die oorlog in Irak was gaande. En dan was er een interview met hem. En hij was vrolijk, jongen. En hij was bezig met een potje golf te spelen. Dus, terwijl de Amerikaanse soldaten woestijnzand aan het happen waren, was hij een potje golf aan het spelen. En dan denk je aan de ene kant, ja, dat doe je toch niet. Want dat wekt helemaal geen serieuze indruk. Nou, de indruk die dat wekt, is dat George W. Bush, heel machtig is. Want hij is vrij. Zie je wel, dat stoppen van suipen door mij, dat levert nog wat op, man. Ik krijg er inzichten van. Ik heb dat nooit goed begrepen, hè. Want waarom laat George Bush zich nou interviewen terwijl hij een potje golf aan het spelen is? En nou begrijp ik dat. Het gaat om macht. En macht staat, als jij machtig bent, dan regel jij je eigen tijd. Al die mensen die zeggen van ja, ik moet nu naar huis, want ja, mevrouw heeft nog gezegd ja. Maar vanavond komt mijn vriend Wout, die komt een biertje drinken. Yo, Piri, jij moet toch gestopt met drinken? Ja, ik wel, maar Wout niet. Ik heb voor hem lekker bier gehaald, wat hij echt lekker vindt. La Trappe.
Zal het trappistenmeuk zijn of zo. En dan dubbel. Dus een redelijk zwaar biertje. Ik weet bij God niet aan wat van glas dat moet, maar... Ik zal wel zorgen voor een mooi schoon glas. Dat zal die waarderen. Even, het moet er even tussen, het moet er even uit, hè. Maar als je een glas goed schoon wil maken, dan moet je Sillet Bang gebruiken. Of iets wat erop lijkt. Overreiniger. Zo. Een vetoplossende meuk. En dan spuit je dat glas. Meestal zit het in zo'n spuit, zo'n spritsprits flacon. Een spritsprits. Binnenkant, buitenkant, maakt niet uit. Alles goed eronder. Laat je lekker intrekken. En dan ga je met loei heet water. Ga je hem spoelen. Vooral dat het loei en loei heet is. Nou, dan wordt het glas natuurlijk ook hartstikke heet en dat is niet lekker. Dus daarna ga je spoelen met koud water. Dan heb je een heerlijk koud glas en dan zie je ook dat die druppeltjes mooi aan de wanden blijven hangen. Of, nou, of juist dat er zo'n folie naar beneden komt. Dan zie je dat het echt schoon is, dat er geen vet in zit. Als je nog van die druppeltjes hebt op de wanden van het glas, nog een keer met de overreiniger. Ga ik straks met een glas van Wout ook doen. Anyway, hij zou eigenlijk vorige week donderdag langskomen. En toen belde hij mij dus op, we hadden net die afspraak gemaakt. En toen zei hij, ik heb me vergist. Ik kan donderdag niet. En dan moet ik even van mijn hart dat ik denk, oh jee, daar zat zij weer achter. Want Wout is niet zo'n uithuizig typeje en zo. En zij zit er natuurlijk weer achter. Ik heb je toch gezegd, dan moeten we naar mijn moeder. Of zoiets. Ja, dan ben je dus niet vrij. Hè? Dan heeft hij geen macht. Maar ja, hij heeft een vrouw. Dan hoort dat erbij. Macht en vrijheid. En met de wil tot macht. Het is een beetje een advies, hè, aan hoe je moet leven. Ja, en dan zeg ik dus, het is heel belangrijk om iets te willen. Je moet wat willen in het leven. En je moet tot macht zien te komen. Baas van je eigen omstandigheden. Van je eigen bestaan. En dat is de tering naar de nering zetten. Sommige dingen zijn onhoudbaar als bestaan. En als je dan toch maar blijft ploeteren om het allemaal te behouden, ja, dan ben je niet machtig. Want dan ben je niet vrij. Dan kan je het maar beter opgeven, snap je? Dat wat je niet nodig hebt. Dat je je leven gaat herevalueren. Maar het gaat erom dat jij iets moet willen. En dat je dat kan willen. Terwijl je tot macht komt. Tot vrijheid komt. Tot de baas van je eigen leven. Daar gaat het om. En bezittingen, die zijn daarbij een lelijke factor. Want daar kan je gehecht aan raken. En dan ga je je hechten aan iets wat je misschien niet echt nodig hebt. En waar je dan toch helemaal voor gaat. En dat is niet echt gezellig, man. Dan kan je me beter niet hebben. Snap je?
Het is jezelf een kwestie van ja, vrijvechten. Ja? Maar dan nu die andere kant, hè? De wil tot onmacht. Dan kijk ik naar mensen in mijn omgeving, en dan met name naar de mensen in mijn omgeving die heel vervelend hebben gedaan, die onwillig waren. En ik denk van die mensen, nu dan, hè, vanuit dit perspectief, van ja, die waren niet alleen onwillig, dus het had een wil ontbrak, maar ze wilden ook helemaal niet machtig, niet vrij zijn. Ik liep dus tegen een vrouw aan. En binnen no time was ze zwanger. Het beroemde verhaaltje van oeps. Ja, nou, dit snap ik ook niet hoor. Ja, die is niet. Nou, dat snapte ze natuurlijk wel degelijk. Maar die wilde dus een kind. En niet per se van mij als persoon, maar ik had poen. En ze dacht, oh, een kind bij een kerel met poen, dat lijkt me wel wat. Dat vind ik te doen. Maar je bent dan, je hebt niet alleen een kind genomen, je bent dan ook bezig met die moederrol. Hè? Toch? En heeft ze dat dan bereikt? Squeeze me. Het begon er al mee dat ze wilde blijven werken. Maar ze had een of ander klotenbaantje. Ja, nog ik heb een jaarcontract voor medewerker, huishoudelijke bezigheden voor de gehandicaptenzorg. Nou, dat is ook niet echt zo dat ik dan in een Mercedes 900D naar mijn werk kan. Met schoenen van Lier. Of bommels. Maar bij mij is dat een bepaalde keuze. Een bewuste keuze. En voor haar was ze zo'n baan van 28 uur in de week. Terwijl ze een kind thuis had. En het kind moest dan maar naar het kinderdagverblijf. Ik denk, ja, wat wil je nou? Wil je nou een kind of wil je een saaie baan? Nou had ik laatst, wat het nou? Wat mijn dochter was hier. Ik weet niet welke nou die. Ik weet niet precies hoe het kwam dat mijn dochter die opmerking maakte. En mijn dochter zei. Mama heeft een baan en dat vindt ze en ze vindt dat werk helemaal niet leuk. Ja. Dus de moeder was zielig. Want die had dan werk en dat vond ze niet leuk. Dan denk ik, ja, ga er een eindje fietsen. Dat werk heeft ze al sinds 19 jaar. Wat zeur je nou over? En dat werk had ze helemaal niet hoeven doen. Want ik bracht meer dan 2000 euro in de maand binnen. Ja, alsof je daar niet van kan leven met z'n drieën. Ga toch weg. En ik reed een auto van de zaak. Dus vervoerskosten hadden we ook helemaal niet. Ze hoeft helemaal niet te werken. Ze wilde ook allerlei dingetjes. Hè, van dan ga ik meubeltjes opknappen en zo. Dat was dan haar wil, zullen we maar zeggen. Maar dat heeft ze helemaal niet gedaan. Nee, in plaats daarvan gaat ze werken bij een of andere stomme baan. En dan 19 jaar later gaat mijn dochter mij vertellen dat mama heel zielig is. Want die doet werk en dat vindt ze helemaal niet leuk. En ja, dat is de wil tot onmacht. Dat is de onwil tot macht. Of de onwil die onmachtig is. En die dus niet vrij is. Want ze heeft dan bij dat werk wat ze helemaal niet leuk vindt, heeft ze een vaste aanstelling voor de rest van haar leven.
Nee, ik kan zo dadelijk na een jaar kan ik nog ontslagen worden als medewerker huishoudelijke hulp bij de gehandicaptenzorg. En dan kan ik naar de SOS en zeggen, ja, ze hebben mijn jaarcontract niet verlengd. En dan krijg ik lekker een uitkering. Dat kunnen ze haar niet doen, hè. Nee, want zij heeft een aanstelling voor de rest van haar leven. Die kan op wachtgeld gezet worden natuurlijk, maar... Yo, mijn kossie dat is gekocht, zeggen ze dan. Hoe het ook loopt, ik zal mijn geld wel krijgen. Niet veel, natuurlijk. Ik heb 3-4 jaar geleden een paar nieuwe schoenen gekocht. En daar loop ik nauwelijks op, moet ik zeggen. Want ik heb die... Ja, ik had die... Die oude, die moesten, de zolen moesten vervangen worden. En ik had geen reserveschoenen meer. Dus toen ben ik naar de schoenwinkel geweest die mij die nieuwe zolen zou gaan leveren. En daar heb ik als eerste nieuwe schoenen gekocht. En toen die nieuwe schoenen waren gearriveerd, want die moeten zij bestellen via internet, waren best dure schoenen. €80, hè? Ja. Hele goeie ook. Duitse fabrikage. Ja, die liep goed. Nou, toen zei ik, nou, dit loopt goed. Hier zijn mijn oude schoenen. En daar hebben ze nieuwe zolen onder gezet. En ja, toen ben ik weer door gaan lopen. En toen laatst ben ik er weer naartoe gegaan. Ik zei, nou, ik moet weer nieuwe zolen onder die oude schoenen dus, hè. En toen zei die man van, nee, nieuwe hakken is genoeg. Dus dat scheelt je €20. Ik zei, oh, oké. Okay. Nou, moest ik dan weer eventjes op mijn nieuwe schoenen lopen. Ja, kortom, qua schoeisel kan ik nog jaren mee. Ik heb eigenlijk maar één probleem en dat is, dat heet spijkerbroek. Dus er moet even een nieuwe spijkerbroek komen. Maar als we dat weer opgelost hebben, is dat ook weer opgelost. Snap je? Ja, ik ben vrij. Ik kan niet anders zeggen. En als straks de poen binnen gaat stromen bij medewerker en huishoudelijke hulp in de gehandicaptenzorg, dan praten we over €1200 in de maand. Ja, dan gaan we lachen. Heb ik nog een of andere schuld bij de Belastingdienst of zo? Dat lossen we dan wel weer op, hoor. Ik neem aan dat ze een medewerker gezondheidsdingen... Nee, wat zeg ik? Huishoudelijke hulp in de gehandicaptenzorg. Ik denk dat ze dat zielig genoeg vinden van mij om mij met rust te laten. Maar ja, je weet het niet. Maar gevangenisstraf denk ik niet dat ze mij dat op gaan leggen. Anders moet ik gaan zorgen voor noodzakelijkheidsontheffing of zo. Nee, ik leef van bijna niks. En dan kijk ik naar haar en denk, ja. En zit jij met je kutbaan en dan een beetje klagen tegen mijn kind. Dat je geen leuk werk hebt. Wat heb je nou bereikt, man? En zij is onwillig, hè? Ongelooflijk, wat is die onwillig, man? Er was ergens, het was een jaar voor die scheiding of zo. Was heel boos naar mij toe. Hij zei, ja, en ik wilde graag meubeltjes opknappen. En dat heb ik helemaal niet gedaan. En dat kwam door jou. Ik zei, hoezo? Ja, zei ze, jij hebt dat onmogelijk gemaakt. Ik zeg, hoezo? Ja, zei ze, ik mocht het niet in huis doen. Ik zei, dat mag wel. Ja, als mij je rommel opruimt. Doe het toch lekker in de badkamer. En dan kan je heerlijk schuren, schilderen. Ja. Je moet alleen als je klaar bent met schuren en schilderen, moet je het even opruimen, want we moeten weer douchen. Ja, nee, ik wil het in de woonkamer doen. En ik zei, ja, dat is een beetje moeilijk, hè? Die staan allemaal kwetsbare apparatuurapparaten. Mijn Macintoshes bijvoorbeeld. En er zit een actieve koeling in. En ja, dan moet je niet allemaal stof hebben. Nou, zie je wel. Dat kan door jou niet. Dan werd ze weer helemaal boos. Maar toen heb ik tegen haar gezegd, nou weet je wat. Je mag het doen in de woonkamer. Maar dan gaan we wel afspreken wanneer je gaat beginnen en wanneer je ongeveer klaar bent.
Nee, zei ze, dat wil ik ook niet. Ik wil kunnen beginnen wanneer ik wil. En dat mag net zo lang duren als dat ik zelf wil. Ik zei, oh. Ja, ja. Ik zei, nou, wat ik dan voorstel, dan maken we in de woonkamer een soort van tentje. Van dat bouwplastic, weet je wel. Zodat je daarin lekker je gang kan gaan. En dan mag je al je spullen laten staan. En het is dan jouw hoekje van de woonkamer. Nee, zei ze, dat wil ik ook niet. Ik wil midden in de woonkamer wil ik het doen. Nou, toen zei ik tot laatste, nou, dat is best. Maar pas een beetje op het schuurstof en alles. Dat mijn laptop niet onder de muil komt. En dan kom ik op een dag thuis en dan was ze begonnen. De hele woonkamer onder het zaagsel. En heeft ze nou meubeltjes opgeknapt? Nee, helemaal niet. Kom je erbij. Is er hier sprake van een wil tot macht? Nee, helemaal niet. Het is een onwil. En die onwil, die wil onmacht. Die wil gevangenschap. Een bondage. Ja. Want ze zit helemaal klem. Ze zit in een woning die ze... het is een mooie woning, maar ik weet ook wat die kost. Die is... 2,5 keer zo duur als die woning waarin ik zit. En dan zit ze nou in haar eentje. En ze krijgt volgens mij geen kinderbijslag meer. Dus dat feest is voorbij. Kijken hoe dat afloopt. Nee, als die straks in een uitkeringssituatie belandt, dan wordt het categorie verhuizen, denk ik hoor. Blij dat ik daar niet bij ben, niet bij zal zijn. Ja, die is onwillig en onmachtig. Als zij gekozen had, als ze echt een wil had gehad en gezegd, nou, ik wil graag moeder worden. En als ze voor dat kind gaan zorgen, had ze dat ook nog kunnen combineren met meubeltjes opknappen. Waarom zou dat niet kunnen? En ja, dan moet je dat willen. Dus dan heb je ergens een werkplaatsje nodig. Moet je een beetje creatief aanpakken. En dan vraag je voor je verjaardag elke keer een stuk gereedschap. En dan bouw je langzaam je gereedschapjes op. En dan ga je lekker meubeltjes opknappen. Maar dat is ook iets wat je moet leren. Dus ja, misschien dat je in de leer kan gaan bij iemand die dat doet voor zijn werk. En nou, dan moet je misschien even wachten tot het kind wat ouder is, dat het naar school kan, dat kind. En dan kan jij, als het kind op school zit, een paar uur de deur uit om het vak te gaan leren. Van meubeltjes opknappen. Moet je over nadenken. Je moet het willen. En als je die wil hebt in een positieve zin, dan krijg je dat voor elkaar. En die moeder van mijn kind, die zei ook op een dag tegen mij. Ze zei, ja, jij krijgt steeds maar van alles voor elkaar. Ook die dingen waarvan ik geprobeerd heb om ze te saboteren. Nou, het woord saboteren heeft ze niet gebruikt, maar daar kwam het wel op neer. Ze had het over verhinderen of dat ze het niet goed vond. Of dat ze het er niet mee eens was dat ik het zou bereiken. Zoiets gebruikte ze. Maar ze bedoelde dat ze gepoogd had de boel te saboteren en dat had geen effect. Ja, dat is onwil. Pure onwil. Want dan ziet ze mijn wil en denkt ze, hey, Perry wil wat. Nou, ik ben van de onwil en dan ga ik dat kapot maken. Serieus, hè? De onwil tot onmacht. Of de onwil tot macht. Het is denk ik allebei hetzelfde. Want macht staat voor vrijheid. En onmacht staat voor het tegenovergestelde. Gevangenschap, slavernij. En zij is niet vrij. Ze gaat tegenwoordig denk ik elke dag naar haar werk. En ze gaat dus naar werk wat ze helemaal niet leuk vindt. En ik sprak een paar jaar geleden, zomaar toevallig, kort na elkaar, sprak ik twee collega's van haar.
Een beetje aan het kletsen op het terras van een of andere horeca-aangelegenheid. En ik zo van, ja, ik heb een kind. Oh, en je vrouw? Ik zei, nou, daar ben ik van gescheiden. Oh. Ik zei, ja, mijn vrouw die werkt daar en daar. Oh. Oh, daar werk ik ook. Ik zei, oh, nou, dan ken je er misschien wel. Oh, wie is dat dan? Ik zei, nou, die en die. En allebei, niet tegelijkertijd, hè. Die gesprekken waren 2-3 maanden na elkaar. Maar die vrouwen reageerden allebei hetzelfde. Hè. Want die deinsde helemaal terug. Oh, die? Ik zei, ja, dat is de moeder van mijn kind. Oh! Nou, ze wilde het er liever niet over hebben. Maar ze werkte niet graag samen met haar. Ze hadden geen hekel aan haar, hoor. Daar ging het niet om. Alleen als zij betrokken was bij een project, dan, ja, dan haar aandeel van het project, dat was dan nooit helemaal af. Ze was er wel aan begonnen, maar het was niet af. Ik hoorde al die verhalen aan en ik heb er niks op gezegd, hoor. Ik dacht alleen maar van, hey, dat was ook zo met het meubeltjes opknappen. Hele grote mond aan het begin. Ja, dat ga ik doen en dat wil ik doen. En lalala. Maar dan doet ze... ja, ze heeft wel wat gedaan, by the way. Met een hele hoop vijven en zessen heeft ze één werkstuk afgekregen. Daar moest ik nog bij helpen ook, by the way. En een andere man die moest haar ook helpen. En die andere man die haar hielp, dat was een soort leraar, die moest ik betalen, ook nog. Ha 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 ha. En ook andere dingen, hoor. Ze maakte niks af. Ik had ze een boom in de tuin staan, een plataan, en die laat zijn bast vallen. Hè? En dan lagen er allemaal van die stukken schors lagen er op het gras. En die verzamelden ze dan in een hele grote plastic zak. En die zetten ze ergens neer. En dan zei ik tegen haar van, hey, na een tijdje, wat moeten we ermee, hè? Ja, zei ze, daar ga ik wat mee doen. Dat is een projectje. Ik zei, oh, interessant. En dan een jaar later stond het er nog steeds. Inmiddels begon die platij aan nieuwe stukken schors in de tuin te gooien. Ja, ieder jaar verliest hij zijn schors, zo'n beetje. En dan stond die schors van het jaar daarvoor nog. Nou, toen hoefde die nieuwe schors niet in een plastic zak. En toen ik daar de deur uit ging, na 10 jaar of zoiets, toen stond die witte zak, witte plastic zak met die schorsen van 9 jaar oud. Stukken schors van 9 jaar oud. Nog steeds daar. Ja, daar zou ze wat mee gaan doen. Ja, morgen brengen, joh. Dat is gewoon onwil. En onwil, dat is helemaal niks. Punt. Daar word je niet blij van. Kom je erbij? Dat is mafketelarij. Dat is het. Wat heb je nou aan onwil? Wil je je partner tegenwerken als die wat wil? Nee, dat is verschrikkelijk. Het is heel vervelend voor haar collega's op het werk natuurlijk ook. Hè? Het was vervelend voor mij, maar het is vervelend voor die collega's op het werk. En dan mijn dochter zou zeggen, ja, ze vindt haar werk helemaal niet leuk. Ik heb nog niet tegen mijn dochter verteld dat ze op het werk Wijnanda helemaal niet leuk vinden. Dat kon er wel eens mee te maken hebben dat dan die vrouw dan helemaal niet leuk gevonden wordt. Dat zij dat werk niet leuk vindt, snap je? Wanneer ben je toch een slaaf van je eigen bestaan? Wat is dat nou? Leuk, hè? Onwil. Not. Ik heb er veel meegemaakt, hoor, in mijn leven, van die onwillige mensen. Een hele hoop beloven. En dan komt het puntje bij het paaltje.
En dan komt er altijd wat tussen en hebben ze wat anders te doen en la la la. En dan uiteindelijk denk je van, nou ja, laat me zitten. Je wil niet. En had het dan in het begin niet gezegd? Zoveel mensen, joh, dan bespreek je een plan of een idee. Ik zeg, nou, wat mij leuk lijkt, dan is dat en dat te gaan doen. Oh, nee, maar dat lijkt me ook heel leuk. Oh, maar dan wil ik wel meedoen. En ik zeg, oh, ja, joh. Ja, dan wil ik wel meedoen. Ik zeg, nou, is goed. Ja, dan wil ik wel dat en dat gaan doen. Ja, dat is goed, ja. En dan gebeurt er helemaal niks. En het valt me ook op dat die mensen die zich zo gedragen, die bemoeien zich met jouw leven ook nog een keer. Die gaan allemaal dingen tegen jou zeggen, hoe jij het moet aanpakken. Ik hou op. En nu dan, hè? Ik heb het nu in de gaten. En die onwillige lui, het is... Ja, niet in mijn buurt. Als je iets niet echt wil, moet je het ook. Ja, dan moet je het gewoon niet willen. Moet je het ook niet zeggen. Maar lekker bij jezelf houden. Het is wel zielig voor jou, maar dan moet je op zoek gaan naar iets anders wat je wel wil. En dat moet je gaan doen. Daar moet je je voor inzetten. Al die mensen met zo'n gedreven bestaan en ja, mijn werk dit en mijn werk dat en zo en zo. Nou, ik kan je vertellen, werk, het enige wat er opmerkelijk aan is, is dat je er geld voor krijgt. En het tweede wat opmerkelijk is, is dat geld, dat is nooit genoeg. Ja, heb ik mee gehad. Zeker even voor de mannen dan, hè. Als je dan gaat beginnen met een vrouw. Als je zo'n vrouw hebt die... Die willen allemaal dit en die willen allemaal dat en die willen allemaal zus en zo. Een vrouw is een duur jongen. Niet allemaal hoor, maar ze zitten ertussen. Ja, dan moet je wel blijven werken. Het is nu maandagmiddag. Het is 3:30 en ik heb een heerlijk dagje gehad, moet ik zeggen. Ik ben bij de tandarts geweest. Ik heb geprogrammeerd. Ik heb 2 pakjes schaak verloren. Potjandori. Kost me weer punten. Moet ik maar weer terug weten te vechten. Ik heb mijn 2e pakje schaak trouwens erg goed verloren, vond ik. Wel manmoedig ten onder gegaan. Hè? Ik dacht hem even te pakken in zijn koningsstelling. En, even rammen met die handel. Kijken of ik het ook kan. Want dat hebben anderen bij mij ook gedaan. Hè? Gewoon een bam in één keer zo'n... Zoals George... wat was het? George Walker Bush over de hoofdstad van Irak heen ging. Shock and awe. En toen al die keren, daar was ik zwaar, zwaar, zwaar de bok. Ik denk, nou ga ik er eentje aanpakken. En die tegenstander, die had 1684 aan punten. En ik schommel zo'n beetje tussen de 1500 en de 1600. Die man, die was, of vrouw, 100 punten beter. Meer dan 100 punten beter, kan wel zeggen. Maar ik denk, yeah, als ik hem even van het bord af ga meppen. Dan krijg je punten namelijk. Ik had er een ongelofelijke wil. Maar ja, die wil die kwam niet tot macht. Maar mijn wil wel, want ik ga die partij, die haal ik weer naar voren zo dadelijk. En dan ga ik samen met de hulp van de computer, gaat de computer mij helpen. En die gaat zeggen, nou hier deed je een beetje dom hè, perrietje.
Wat zou je in een welletje doen, nietje? En dan ga ik daar weer over nadenken. En, dat is best wel leuk uitgevoerd, die software. Werkt goed. Dan leer je van je fouten. Dat is wel belangrijk. Ik denk dat ik daar ook maar mee ga beginnen, zodat. Eerst nog even een leuk dingetje doen in mijn software. Echt een heel leuk, simpel klusje. En dan ga ik een potje schaken. En dan ga ik een vet ingewikkeld klusje aanpakken. En dan zal het kinderbedtijd zijn, denk ik. Bedtime voor Bonzo. Hey, ik ben machtig, ik ben vrij en ik heb een wil. En jullie toch ook? Voor mij ga je hetzelfde willen als wat ik doe, want het maakt mij niet uit. Ik ben niet bang voor concurrentie of zo. Want ik wil toch wat ik wil. Ja, toch? En wat ik graag zie is dat ik mijn gelukkigheid, die ik heb, dat ik die kan delen met andere mensen die ook gelukkig zijn. Het is niet zo dat als je niet gelukkig bent dat ik niet met je om wil gaan. Maar dan moet je wel een wil hebben tot gelukkig zijn, als je dat maar hebt. Maar als je een onwil hebt, dan wil ik eigenlijk niet met je omgaan. Dat kost mij alleen maar tijd en aandacht. Kortom, het kost mij liefde. De liefde is de optelsom van tijd en aandacht. En waarom zou ik dat nog doen? Nee, ik ben nu bijna 60, dus... ga maar een jong iemand lastigvallen dan. Hè? Met je gezeur. Met je onwil. Met je onwil tot onmacht. Met je enkele reis naar de hel. Ja, die laatste opmerking klinkt een beetje hard, maar... Ja, ik ga niet mee met iemand die op zoek is naar zijn, hoe noem je dat? Noodlot. Maar straks val ik in dezelfde put. Dan krijg ik medelijden met je. Ja, toch? Ja, zo zit het hoor. Ik ben er echt achter. Ja, het is allemaal begonnen vanmorgen met die beschouwing die ik deed over de moraliteit en de wil tot macht. Dat vormt één geheel. En de onwil tot macht, dat is immoreel. Die mensen zijn immoreel. Die onwilligen zijn immoreel. Die onwilligen die vinden zichzelf zielig. Dat is het hele punt. En met die onwilligen kan je, ja, omdat ze zichzelf zo zielig vinden, ja, je kan er maar beter niet mee omgaan. Dus ook die immorele moeder van mijn kind, dat leverde problemen op, joh. Dat was na de scheiding, liep het helemaal uit de klauwen. En mijn dochter ging tekenen vertonen van depressie. Dus ik aan de noodbel, ling, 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 noodklok getrokken. En een orthopedagoog erbij. Aardige man. Een man met een wil, by the way. Met een wil tot macht. Die was... die was met pensioen en inmiddels heb ik begrepen dat dat een, dat hij dat niet gedaan heeft.
Hij is officieel met pensioen, maar je kan hem wel bereiken. En hij gaat dus door met zijn werk. Nou, ik denk niet meer zo, zo hard en zo veelvuldig als vroeger, maar dat dan wel. Hè? Hij gaat wel door. En dat is goed. Dat is zijn vrijheid, snap je? Goeie vent. En die zei ook tegen mij, die hoorde dat verhaal aan over wat die immorele, onwillige, onmachtige moeder had uitgefroten. En hij zei, Jezus, wat erg. Nee, dat zei hij niet, maar daar kwam het op neer. Was de allereerste mens in 12 jaren. 12 jaar heb ik geleden onder de immoraliteit van die persoon. Hè? De eerste in mijn leven die tegen mij zei, jongen, hoe heb je het volgehouden? Je ziet er nog goed uit. En hij zei ook tegen mij, want ik mocht eerst vertellen wat er allemaal gebeurd was. Toen kwam hij dan. En dan kwam hij met een aantal tips. En de eerste tip was, trek je geen zak aan van die bitch. Dat zei hij niet in die woorden, maar daar kwam het op neer. Laat je niet meer afzeiken, afstralen, helemaal niet meer. En dan kwamen nog wat andere tips. En eentje daarvan was, als die moeder in het ziekenhuis belandt, dan ga jij niet op bezoek. Ook al is het levensbedreigende ziekenhuisopname, jij gaat niet op bezoek. Ja, de orthopedagoog die dat even tegen je zegt. Over hoe moet je omgaan met een onwillig, onmachtig en dus immoreel wezen. Nou, zo dus. Negeren waar mogelijk. En je niet laten afzeiken. Zoals de Amerikanen zeggen, karma is a bitch. En ik heb dat te harte genomen. Bij mijn weten is ze nog niet in een ziekenhuis beland, maar ja, dus dat heb ik nog niet kunnen bewijzen. Maar voor de rest heeft ze mij niet meer af kunnen zeiken. Het heeft ze dan wel geprobeerd hoor. Een beetje contact zoeken. En dan, ja, dit en dat. En ik wil het even vragen. En dan, zo en zo. Ik dacht toch, we hebben dit afgesproken. En, moet ik zo heel lauw loenen reageren. En begon ze een beetje te sputteren. En dan zei ik tegen haar van, ja, even een dingetje. Ik ben hier in huis bezig met wat dingetjes. En die wil ik even mee verder gaan. Ik was het beddengoed aan het verschonen. Ik was nog echt wat aan het doen ook. Ik ben het beddengoed aan het verschonen. En daar ga ik even mee door, ja. Hey, fijne dag verder, hè? En zij helemaal verbaasd. Oh. Ja, nou dag dan. Ja, precies. En in mijn hart dacht ik, rot op, bitch. Ga weg, ga je moeder pesten. Maar hou op met mij te bellen. En ik wil me geen contact meer met je. Want je bent onwillig. Je hebt geen moeite met je slavenbestaan, want dan kan je lekker elke dag over klagen. En deel dat leven maar met een ander die daar dan, dat die andere daar stront en strontziek van mag worden. Dat hoorde ik ook, ze had een nieuwe vriend. En dan was ze met die nieuwe vriend op stedentrip geweest, hoorde ik van mijn dochter. En ik reageer dan helemaal niet op die info, hè. Ja, ze mochten ze in de gaten krijgen hoe ik daar naar luister. En dan zou ze helemaal niks meer vertellen. Dus ik van, ja. En was het dan leuk op de stedentrip? Nou, zei mijn kind. Die nieuwe vriend, die kreeg, had hij nog nooit gehad. Die kreeg dus, toen ze met z'n tweeën gingen slapen in het hotel, kreeg hij aanvallen van apneu. Ken je dat? Dus,
Dan heb je zoiets als een soort van snurkje. En dan... ik hou even pauze, maar dat is dus apneu, weet je. En dan slaat je longstelsel, alles, dat slaat helemaal. Nou, en dan begint dus langzamerhand de zuurstofconcentratie in je bloed begint te dalen. En de CO2-concentratie in je bloed begint te stijgen. Want dat hart pompt natuurlijk wel door. Maar die longen doen niet meer aan die uitwisseling. Dus die CO2 moet eruit. Ja, ook al vinden ze dat niet leuk in Den Haag, maar toch al die mensen elke dag CO2 naar buiten. En er moet zuurstof in. Hè. Maar heb je zo'n apneu-aanval? Ja, ik kan denk ik nog wel pijn doen ook. Man. En dan schiet uiteindelijk, schiet er dus wel in je lichaam een of andere signaalfunctie klapt aan. Maar dan word je wakker van je eigen. Huh? Heb je dat dus? En kortom, je slaapt helemaal niet. Heel vervelend hoor, apnee. Had hij anders nooit hoor. Nee, wel met die stedentrip. Ah. Met haar, hier. Met zo'n onwillig, onmachtig persoon. Ik heb er niks tegen mijn dochter gezegd. Ik vind het zielig voor die man. Maar ja, ik vind het zieliger voor mezelf, laten we eerlijk zijn. Want ik heb een kind met die vrouw en hij niet. Ja, hij kan er morgen van het een op het andere moment kan hij haar ditchen. Ik niet. Ik zit aan haar vast. Voor zover ik mijn dochter dan nog zie. En dat wil ik dan voorlopig toch nog wel. Snap je? Ja, dat zijn allemaal van die overwegingen, van die beschouwingen over die onwillige mensen. Snap je? Moeten we er maar eens over gaan nadenken hoe ik dit verder... Want ik wil hier verder mee met deze beschouwing voor jullie. Ik denk, het antwoord is dat moraliteit gelijk staat aan leven. En immoraliteit, dat staat gelijk aan dood. En dan kan je lichaam nog wel leven. En je anus die kan nog wel doorgang bieden aan allerlei onwelriekende uitwerpselen. Zodat iedereen denkt dat jij nog leeft. Maar de vraag is of je nog wel leeft. Ik ga even naar een afsluiting toe werken. Dat huwelijksgebeuren met de moeder van mijn kind. Dat was één groot drama. Voor wat het haar betrof. Maar het was niet alleen maar drama. En haar familie van moederskant, die komen uit het, noem het maar het Groene Hart of zo. Hè? Dat is zo'n gebied Zuid-Holland daar. En haar vader was iets met de houthandel of zo. Want de oude Rijn die liep door dat dorp heen. Je hebt er iets van oude water en nieuwe brug. Vond ik dan zo'n grappige combinatie, hè? Van water en brug. En het water is oud en de brug is nieuw. Oude water en nieuwe brug. Woerden zit er ook in de buurt. Was iets verder. Daar woonden die mensen. En daar is dus de moeder van mijn kind opgegroeid. En die mensen die waren bij een protestants geloof aangesloten. En dat protestantse geloof dat is opgericht in of tijdens de Tweede Wereldoorlog. 1941, 1943, look it up. Het heet artikel 31. En het gaat dan door voor crème de la crème... Ja, rock bottom protestantisme. Echt protest tegen de paus. En ik was daar bij een dienst, want de... Kijk hoor, dus de vader van de moeder van mijn kind. Dus de opa van de moeder van mijn kind.
van die kant dus, die kwam te overlijden. Zijn vrouw was al dood. Die was al overleden toen ik die moeder van mijn kind leerde kennen. Had ze al geen oma meer van die kant. Van de andere kant ook al niet meer, by the way. Maar die man die leefde nog. Dat vond ik zelf een hele aardige kerel. Dan mag hij dan in artikel 31 zijn geweest. Ik vond het een aardige kerel. Die keek me altijd met hele blije oogjes aan. En ik heb hem wel eens een sigaar zien roken, herinner ik mij. En een jenever zien drinken. Dan ben je in mijn ogen al snel een aardige kerel. Ja, die man die kwam te overlijden en er was er een dienst in zo'n artikel 31 kerk. Een heel leuk klein kerkje, heel sober. Geen beeltenissen van Maria en Jozef en allemaal die mafketelarij niet. Gewoon banken gemaakt van hout. En iets van een kansel dat je, ja, dat je wel een paar trapjes op moet en dan kan je ja, over de zaal, maar dat was ook niet zo groot. We konden daarin 60 mensen of zo. En die man die zei dan tegen het gezelschap. En ik was beland op zijn houten bank. En naast mij zat een nicht van de moeder van mijn kind. En haar vader dan. Dat was een zoon van degene die overleden was. En die was in het geloof gebleven. En zij dus ook. Hè? Zij had dus ook netjes een hoedje op. Dat in de kerk zelfs ook? Ja, ik denk het wel. Vrouwen in de kerk hebben hun hoofd bedekt of zo. Hè? En dan keurig een rok. Tot op de, tot op de enkels. Heel zedig gekleed. En die zat naast mij. Een aardig meisje. Jonge vrouw. En die zei, wil je ook een pepermuntje? Want die wist al wat ons te wachten stond. Dus een pepermuntje, dat kan je er wel bij gebruiken. Ik zei, nou, graag. Later kreeg ik er nog een. En ik had inmiddels al wel wat van die preekstatements over me heen gekregen. Ik denk, nou, dit gaat de goede kant op. En nog een pepermuntje kon er ook wel in. En het these van die man was, van ja, punt 1, jullie zijn hier niet toevallig. En daarmee bedoelde hij niet van, jullie zijn hier gekomen omdat Joris overleden is. Dus met opzet vanwege het feit dat hij dood is. Nee, hij bedoelde, niets is toevallig. Alles heeft een doel in het leven. En ik hoop dat jullie beseffen dat je hier niet voor niets bent. Niet in dit kerkje en niet in dit bestaan. En jullie doen dan misschien treurig over het overlijden van Joris. Maar de vraag is, wie is er hier dood? Ja? Door die man? Of jullie? Oh, dacht ik. Halleluja! Praise the Lord! Ik had bijna mijn tamboerijn gepakt en dan opgestaan. En dacht, yeah, everybody happy now, praise the Lord. Nee, natuurlijk niet, maar mijn hart juichte. Ik denk, ja, je hebt wel helemaal gelijk, Joker. Je slaat de spijker helemaal op de kop. Rouwen om een dode, kom op man. Leef jezelf nog wel, dat is de vraag. Je kan lopen naar zo'n herdenkingsdienst of wat is het. Dat kan je wel en dan denkt iedereen dat je leeft. Maar leef je nog? De Christus Jezus die is uit de doden opgestaan. Ja. Dus zo heel erg dood was hij dus kennelijk ook weer niet. Hè? Nee. We zeggen ook nog heden ten dagen, Jezus leeft. We zeggen niet, hè, Jezus is dood. Ja, Jezus, man, dat is erg goed dat hij dood is. Nee. Hij is gestorven voor jouw zonde aan het kruis. Snap je? Maar hij leeft. Oh, Perry, ik vind het wel ingewikkeld hoor met die Jezus. En, nou, dan moet je wat vaker naar de kerk gaan. Naar zo'n artikel 31 kerk. Dan leer je er snel genoeg.
Hey jongens, ik ga sluiten. Dit was wel een mooie over moraliteit en de onwil tot macht. En dus immoraliteit. Ja? Nou, en dan zeg ik op zijn hamburgers, tjus en dag welwillende.